Vandaag gaan we achter de deur kijken bij Filon Door. Wie bent u? Ik ben Floris Pijpen. En bent u zilver- of goudsmid? Eigenlijk zijn wij het allebei. En ik zeg wij omdat ik het samen met mijn vriendin doe hier. Een goudsmid maakt sieraden. In zilver en in goud. En een zilversmid maakt objecten. Dus vazen, bekers, bestekken. Dat maakt de zilversmid. En de goudsmid maakt de sieraden. En we hebben allebei beide opleidingen gedaan. En wanneer bent u hiermee begonnen? Wij zitten hier nu bijna 10 jaar. Werk je in opdracht of bedenk je zelf iets? Bijna alles wat wij doen is in opdracht. Dus soms komen klanten zelf met een idee. Heel vaak maakt Alet ontwerpen voor de klant. En als ze tijd over heeft, of als ik tijd over heb, dan maken we zelf nog iets. Met welke materialen bewerken jullie sieraden of andere dingen zoals vazen of bekers? Het meeste wat wij maken is in goud en zilver. En heel af en toe gebruiken wij ook metalen zoals titanium en RVS. Maar het grootste gedeelte is goud en zilver. Maar wat bewerk je die dan? Met eigenlijk het grootste gedeelte met eenvoudige gereedschappen zoals hamers, vijlen en zaagjes. En met branders om je materiaal te smelten of om een bepaalde structuur aan te brengen. En af en toe gebruiken wij ook machines zoals draaibanken, freesbanken. Tegenwoordig ook 3D-printers om modellen te printen die we dan later weer afwerken. En wou je eigenlijk altijd al zilversmid worden? Nee, eigenlijk nooit heel bewust. Het is een beetje het toeval ontstaan omdat ik graag iets met mijn handen wilde doen. En hoe lang duurt de opleiding voor zilver- of goudsmid? De opleiding duurt 4 jaar. Oké, we gaan nu een zilver staafje gieten. Dit zijn allemaal zilveren korreltjes. Dan gaan we hierin gieten, zodat we zo meteen een staafje krijgen, net zoals dit. En daar kunnen we straks weer een ring van maken. Dus dit is een brander van zuurstof en propaan, waardoor je een hele hete vlam krijgt. Dus nu is het puur alleen het propaan en dan doe ik de zuurstof bij. Dan kan je hem gaan smelten. Duurt wel even hoor. Even later. Nu draai ik hem hierbij. Dan ga ik hem in het gaatje gieten. Ja. Wat vind je ervan dat je bij de siersmid in huis mag wonen? Goed zo. Wat maken jullie hier allemaal? Nou, wij maken hier sieraden. Dus dat is voornamelijk ringen, maar ook oorbellen, kettingen, armbanden. Eigenlijk van alles wat de klant wil. En met welke materialen werken jullie? Het meeste werken wij met goud en zilver. Omdat dat heel makkelijk herbruikbaar is. Dus vaak ook in het goud en het zilver van de klant. En soms platina, maar dat is iets kostbaarder. En dan heb je nog titanium en staal. En dat is eigenlijk meer machinewerk. Dus dat is ook meer Floris zijn werkje. Kan je al die metalen ook met iets anders combineren? Sommige dingen kun je wel aan elkaar maken. Zoals goud en zilver kan je best goed combineren. Alleen wordt het vaak niet gedaan omdat het ene vrij kostbaar is en het andere wat minder kostbaar. Maar bijvoorbeeld staal en titanium kan je ook goed combineren met goud. En daar heb je weer speciale technieken voor nodig.
Dit was Kikker TV weer voor vandaag. Kom allemaal maar eens langs met je goud.